Ik wil je 4 basisgewoontes vertellen die gelukkige stellen samen hebben geleerd. Ten eerste tonen gelukkige koppels elkaar dagelijks dankbaarheid. Ze bedanken elkaar voor de kleine dingen. Ze laten geen moment voorbij gaan om iets positiefs naar hun partner te wijzen. Ten tweede blijft het gelukkige stel in het moment met zijn of haar partner. Ze leggen hun telefoon neer, letten op de kleine details en weten hoe ze hun partner op de eerste plaats moeten zetten. Ze laten de afleiding van het leven hun belangrijkste momenten samen niet wegnemen of verpesten. Derde, gelukkige koppels bereiken samen doelen. Ze vinden betekenisvolle projecten en activiteiten die ze samen kunnen doen en ze hebben elkaar en de mogelijkheid om opzettelijk samen te groeien als hun eerste prioriteit. En ten vierde, een gelukkige stel plaatst het dienen van zijn of haar partner boven zichzelf. Ze piekeren niet over wie meer doet en ze zoeken elke dag naar kansen om elkaar op unieke en verschillende manieren van dienst te zijn. Als je gelukkig wilt zijn, is het een vaardigheid die je moet opbouwen. Het is niet iets dat je zomaar van de ene dag op de andere gaat voelen. Gewoon, pitsen.